Ja. Over de red van Hey Helft. Bart. Slaapt hij daar in de bosjes? Ja, staat Mooie tijd. Oh, wat denk je? Dan begin met het trekken, hè? Wat dan? Ik ben meteen aangekomen, hoor. Cool. Zo mijn voor. nog even kijken van het leen. Ik heb vandaag twee Siciliaanse ploegkrachten. Volgen we maar de volgende wedstrijd. Toen was het nog denk maar van het vrienden. Die trekken die van die ploegen maar net zo als die gast gaf dan zo niet in jaar. En hadden die fout tegen bij mij in de klas ook, echt waar. Die hadden ze een trekker, zo'n domse oud ding. Je weet wel zo'n trekker met zo'n twee van die assen. Ik ga hem zo maar inzet. Ongevalletsel, de krum. Nee, Dat is pas 5 maal. en dat is een oude trekker.